Dit is de podcast van Stilgeboren Baby. Ik ben Desiree van Nieuwenhoven, moeder van twee prachtige stilgeboren jongens Tom en Tim. Deze podcast bevat korte en langere items die eraan gaan bijdragen dat er bewustwording komt over het onderwerp stilgeboorte. Nog altijd voelen ouders die dit overkomen is zich alleen en eenzaam en vaak onbegrepen. Ik wil ervoor zorgen dat deze gevoelens de wereld uitgaan, want ook bij een stilgeboorte word je ouder, ben en blijf je altijd ouder. In deze aflevering heb ik het over: ik mis mijn kindjes nog altijd. De opmerking: ik mis mijn kindjes nog altijd geldt zeker voor mij. In mijn geval, na al die jaren, mis ik mijn kindjes Tom en Tim nog steeds. Ze zijn beide stilgeboren in 2006 en 2007. Ik had ze heel graag zien ontwikkelen en opgroeien tot leuke jongens die hun authentieke ik gingen ontdekken. Deze opmerking krijg ik ook terug van de moeders en ouders die ik ondersteun in hun traject om gelukkig te worden na het verlies van hun kindjes. Een veelgehoorde opmerking is: ik mis mijn kindje zo ontzettend. Zo erg dat het echt pijn doet. Ook het niet weten wat ik mis doet pijn. Bij een stilgeboren kindje weet je niets. Je weet niet welke kleur ogen, de klank van de stem en het karakter. Deze herinneringen zijn er niet. Dat maakt ook dat het gemis zo voelbaar is. Inmiddels heb ik een manier gevonden hoe ik dit missen heb kunnen ombuigen naar een gelukkige leven. Ik kan me voorstellen dat jij dat ook zou willen ervaren. Ik help je graag. Loop je er tegenaan dat je niet weet hoe je jouw leven met het verlies van jouw kindje een positieve wending kunt geven? Neem dan contact met mij op. Dan ga ik jou hierbij helpen. Abonneer je op mijn kanaal om erkenning, herkenning te krijgen over stilgeboorte. Ken je mensen in jouw omgeving die dit is overkomen? Attendeer hen dan op deze podcast. Samen krijgen we het taboe dat op stilgeboorte rust de wereld uit. Wil je meer weten over stilgeboorte en door welk proces je als ouder heen gaat? Lees of luister dan mijn boek. Het boek is te bestellen op stilgeborenbaby.nl.